We staan hier bij de eerste werkzaamheden die vanmorgen gestart zijn bij de afsluiting van de spoorlaan om een veilige verkeersroute voor de schoolkinderen tussen Valkenburg en Broekum vice versa te bewerkstelligen. Gisteravond, maandag 29 juni, spande het erom of de werkzaamheden konden doorgaan, want de raad moest financiën veilig stellen. En ze hebben dat geaccordeerd, dus wethouder Van Kan kon vandaag aan de gang. Maar het spande erom, niet waar, wethouder? Ja, het was gisteravond nog even spannend, omdat we de route en de varianten daarin, die waren al bekend en ook al door de raad goedgekeurd. Alleen we moesten nog even wachten op het vrijgeven van het geld om te gaan beginnen. Waarom gaat u specifiek hier de straat aanpassen? Nou, de veilige schoolroute bestaat uit 4 elementen die we gaan aanpakken. We beginnen met dit element en onderaan de Sittard-weg, omdat dat stukjes straat zijn waar de kinderen die tijdelijk een jaar naar de Sint-Josefschool gaan ook al profijt van hebben. En ik heb gezegd, als de 29e het geld beschikbaar wordt gesteld, zorg ik ervoor dat de 30e de schop de grond ingaat. Waarom precies exact vandaag 30 juni? Omdat wij zo snel mogelijk willen beginnen, omdat het ons streven is om voor aanvang van het nieuwe schooljaar, dus voor 1 september, hopen wij deze 2 stukjes spoorlaan en Sittard-weg al gerealiseerd te hebben. Wat gaat er in het traject daarna nog gebeuren met die veilige schoolroute? In het traject daarna zullen we bij het Odapark en bovenaan de Kremerstraat ook veilige punten maken, zodat als met ingang van het schooljaar 2016-2017 de Plenkert gerealiseerd is, alle kinderen een totale route van Broekum Noord naar de Plenkert zullen veilig kunnen afleggen. En nu heb ik de kinderen uitgenodigd van de groepjes 1 van basisschool de Plenkert en de Sint-Josefschool om samen de eerste schep, de eerste openingshandeling te verrichten voor de veilige schoolroutes. Ik wil graag beginnen, maar ik begreep van ambtenaar Maurice dat we een klein probleempje hadden voordat we konden beginnen. Maurice, wat was er precies aan de hand? Ja, wethouder, het doet me. Ja, ik vind het erg om te zeggen, maar we hebben een probleem. De aannemer is vanmorgen begonnen, heel actief zand komen brengen, maar mijn tekeningen liggen onder de berg zand. Mijn voorstel zou zijn dat de kinderen om de beurt gaan zoeken naar de tekeningen. En ja, we hebben 1 koker te pakken. Nou, dan hou die maar boven je hoofd. Je hebt de laatste gevonden. Ja, vandaag zijn ze begonnen met de veilige route. Is dat een beetje in de lijn wat de bewoners ook gewild hebben? Ja, weer als bewoners aan de Sittard-weg. Daarvoor hebben we gekeken naar wie is het veiligste voor de kinderen. Dus die kunt die straks met een grote getale door de straat fietsen. En dat is eigenlijk het eerste belang. Wie zorgt er nu dat die kinderen op een veilige manier van school naar heim kunnen fietsen en andersom. Maar met deze maatregelen die nu hier genomen worden, is dat dan veilig genoeg? Ja, wat er nu genomen wordt is het zeker een veilig. En wat dit betreft, dit stukje in de Sittard-weg, dat wordt nu afgesloten, het onderste gedeelte. Ja, waardoor het echt alleen maar toegankelijk is voor fietsers en voor met name ook de kinderen die naar school gaan. En ik denk dat het college en de raad voor de meest veilige optie heeft gekozen. Dus ze zijn wel tevreden? Ja, we zijn tevreden.